Een gedicht bij Een bed in de hemel van Tessa de Loo. Stille getuigen. Die eerste ontmoeting, die ogen, die blik. Haar vader is Hongaar, en wie ben ik? Hoe groot is een tweepersoonsbed? Hemelse klanken uit een koffergrammofoon. Ontwakend verlangen in een studentenflat. Schilderend aan jouw hemel spant zich de lucht. De hel komt binnen, een adelaar vlucht. In ijzige ogen verrijzen de ijsschotsen van de Donau. Klagende celloklanken, wanneer was de Donau blauw? Wat zegt de naam? Onuitspreekbaar uitgesproken, oorsprong van mijn bestaan, bij haar ondergedoken. Verstoring van verlangen door oorzaak en gevolg. De Donau is rood. Hoe zwaar is een cello voor een jongen van 8? Veel zwaarder de kwelling die hem nog wacht. Een bed van zwarte aarde bedekt onze vader. Lang gekoesterde hunkering, vervuld op een dag van rouw, heel even kleurt de Donau blauw.